Ik ben Nancy Vermeer. Ik ben Ronald Vermeer. We zijn hier in Wapsen, in Drenthe. We hebben 125 koeien en we melken op dit moment 110 koeien. We hebben 4 kinderen, waarvan de oudste onze zoon Corné. Die wil graag het bedrijf overnemen. Corné heeft als afstudeerproject de OptiDuo getest. En zodoende zijn we op de OptiDuo terechtgekomen. Het voordeel van de OptiDuo is dat hij elke 2 uur, of net wat je instelt, dan schuift hij gewoon aan. En als je een keertje een dag weg bent, dan schuift hij ook aan. 's Nachts schuift hij gewoon aan. En de koeien hebben altijd vers voer beschikbaar. De pensvulling is meer gevuld, meer egaler gevuld bij de koeien, waardoor je ook gezondere koeien houdt. Koeien laag in rang, die worden makkelijker uitgenodigd om voer te eten. Ze kunnen er altijd bij, dus ze hoeven er niet meer voor te vechten. Dus de rangorde om het voer is eigenlijk wel een beetje weg. We gebruiken deze aanschrijfrobot sinds afgelopen december 2024. Hiervoor schoven we aan met een trekker en een voerband. We schoven ongeveer 2 keer per dag aan. Dit gaf toch wel een beetje onrust aan het voerrek. De aanschrijfrobot schuift het voer aan, maar in mijn mening doet hij ook wel veel meer. Hij zorgt dat de koeien wat rustiger blijven. Hij zorgt ervoor dat het voer altijd bereikbaar ligt voor de koeien. En het geeft ook een beetje rust voor de boer zelf. Als hij vooraan in de stal is, dan gaan alle koeien vooraan in de stal vreten en er staat achteraan eerst nog niks. En als de OptiDuo helemaal achteraan is, dan staat het hele voerrek meestal helemaal vol. De voordelen die vijzelwerkende aanschrijfrobots hadden ten opzichte van cilindrische aanschrijfrobots, is dat deze het voer wat hoger kunnen opduwen, zodat de koeien er wat makkelijker bij kunnen. Ook bleek dat de capaciteit hoger lag. Dus als je bijvoorbeeld een 3+1 stal hebt, kan de aanschrijfrobot het voer dichter bij de koe krijgen. Ja, de vijzelwerkende aanschrijfrobot legt het voer wat luchtiger neer. Het voordeel hiervan vind ik dat de temperatuur blijft wat lager. En de koeien vinden het ook wat smakelijker om te eten als het niet samengeperst is. Het is ook niet fijn om je boterham te eten als je er eerst met je vuist op gaat duwen. Ik zou niet meer zonder voer aanschrijfrobot willen. Ik vind het gewoon een fijn gevoel als ik hier in de stal kom en je ziet de koeien aan het vreten.